Zullen we dit pakken? We dit de grut nog. Nou, zaak. Zet hem op stapsel. Sje. Zie je daar tussen de bosjes. En Jera. Oeh. Nou, verschrikkelijk. Hoe bij de hand. Ik vind wel niet jou wat maar even had. Ik ben gewoon eens een tas vol pek. Als je hem dat. Goeiemiddag. En na je daar een nieuwe vlog. De mensen zijn uit squallen. Hilda studie. Hoi. En ik giet mijn gewoon over het trouwboek dat ik in zie niet hier nog steeds niet klaar hier. Ja, dat is wel slim, hè? Dat is wel heel slim. Maar ik ga hem weer op een nij maken en hier is nu een preview aan het laden. Dus ik hoop dat het slag in gaat. Het wordt zo'n 44 minuten, zit je? Kwartier. 3 kwartier. Ik heb eerst wel even wat oors van, dan uit. Ja. We hebben een heel goed idee, want achterbuurs in de reet, achter op het paard, daar leidt altijd rotzooi. En ik zei, dat is gewoon vervelend dat oerlot de troep leidt. We zijn letterlijk eens even de skiermakers van de natuur worden. Dus wij gaan even vuil prikken, rotzooi prikken. Maar dan op een golfkar zijn we, hè? Ja, dat is wel lekker lui. Dus we gaan even rotzooi prikken boeten. En dan aan en weer omkomen, dan let ik Jim en Jara en Zaken het trouwfotoboek even zien. En trouwens jongens, dit is een verrassing voor Heid. Val me elke. Die weet het net. Dus cadeautje. Dus mij Hildo? Ja? Rotzooi prikken? Of had ik je zin in? Nee. Oh. Was het wel mij? Nee. Mij. Nou, dat is al de helft. Ja. Jongens, we gaan. En waar had je maar die koekjes zo lekker bezig geweest? Hildo, wat is hier gebeurd? Was het vat? Oh, hoi. Ja. Nou, mooi kleer mij. Waarom heb je het oproemen je? Ik. Nou, ik zet het even oprijden, want het is een beetje vies. Hildo, die had mijn school vastgepakt. Wat kleer? Zullen we dit pakken? Of dit de grut nog? Nou, zaak. Zet hem op stapsel. Die heeft sowieso het hele hoer. Oh, shit, ik got het. Ja. Laat hem even lekker draaien. Twee jongen, maar de andere kant dan erop. Nee, hier gaat het op. Nee. Nee. Ja. Een stukje erin. Oei. Ja, hier lijkt ik wat. Oh, hoor ik al. Ja. Ja, hoe dan het stuk. Nou, dan pak ik dit nog. Ja. Niet zo erin. Zo leuk, want dat mijn naam de gruttenstossel is het ergste fort. Oh, Jack en Barry. Gaat ze plat. Kom maar. Helemaal je vestje mee, mijn jasje voor de wisselgiet. Nee. Nou, op een golfkar kan wel fris werden. Neem maar wat mee. Hildo had wat on. Kom maar, Hildo. Go. Oké, we konden de prikkers net vinden. We hebben hele mooie lietse handschoentjes. En ik zal even een oranje hesje onder. Dat, je hebt er een beetje bij, hoor. Oh, dat is een hele mooie ineensje. Ja? Kijk zo Zal ik maar. even in het ciel zitten? Prachtig, toch? Wauw. Wauw. Ja, ik ga een vuilniszak. Ik kan daar de troep in. Die hing ik even een beetje handig op, denk ik. Maar wat is er een beetje... Nou, we gaan rijden. Zullen we dan wel eens ratsen vinden kennen? Ik hoop net te volle. Dat is net een goed teken dat het een prettig ratzo is, hè? Daarom, kijk. om naar je vuilniszak. Nou, dat hoop ik net dat het zo vol is. Dat hoop ik net. Want Is er mij? dat is wel... Kom maar. Mij? Oh, die is goed ik maar, jongens. Mag ik vooruit? Of gaan we helemaal achter het riet? Typa, toto. Typa. Zie, ik kan dit jouw mondje maken. Als je zelf makker, Ja. dan zit die naam ook op zeker. Ja, en dit Oh. is het sterke. En mijn had oefenen om zo'n... Als een knoop te maken skookknoop. en dan kan hij grutter en wel lieksen. Oh, dat is wel handig. Wat En leuk. mijn gaat deze maken. Heel mooi. Hier sta je kraan. Nee. Oh, ja, maar alleen opleiden natuurlijk. Leidt er ergens rotzooi, jongens. Ja? Oh, keer hem om. In de sleet? En waarom? Kunnen we daarbij? Dat pakt tante, hè? Wat zei je, Dat pakt tante. Dat pak ik, oké. Nou, ik heb weekend pak ik het. Waar zaken? Hier in deze sleet? Oh ja, Oh ja, wat is het? dat weet ik niet. Nou, dat is wel wat voor je voet, vind ik eigenlijk. Maar... Oeh. Dat vind ik niet. Nee, dat kan met me echt niet binnen. Maar we aan misschien even maar in de grutte hark of zo. Zijn grote
Ja, we gaan eerst even zien dat er wat in de berms lijkt. We hebben gewoon voor het weekend. Dat lijkt me handiger. Ja. Oké. Oh, dit was bij mij? Kom maar even. Kom maar. We hebben iets rommel. Wel even, schat. Dit lijkt plastic. Ja, maar dit is de rommelbult, dus dat is wel logisch dat hier rommel is. Oh ja. Je mag het eigenlijk al je hinnen brengen, of tenminste, maar we dan sorteren. Hè? Hout bij hout, plastic bij plastic. Ja. Oké, we gaan bij de berm losje, jongens. Oh, wat juggen de mama te zeggen. lijkt een appel. De appel die vergeet wordt, dat valt wel wat daar. Ik weet dat er op het einde van de rit alle je rotzooi van de week. Toen dacht ik van, oh, dit is net oké. En tante hier joks lijkt van een week al je rotzooi. Oh, iemand zal je best gaan op te rommelen, maar... Sje. Sje meteen tussen de bosjes. En Jera... Oeh. Ja, ben net. Overal. We gaan het eens even pakken. Super meid. Dit kind dan net, hé. Dit komt krom. Hey. Lukt bijna net om te pakken. Nee, maar hele grote. Zie je, lijkt ik nog Maar wat? je zegt iets. Wat is dit? Oh, dit is Ja, als wel even wat het is. Ik kan net alles samen met de hand pakken, maar dat het gewoon een papiertje is, mij het wel. Ja, smit die ik maar voor je. Houd maar alleen in mijn hand. Zie, hier lijkt ik nog twee dingen. Houd maar En toen komen brandnettels, hè? Ik weet wel je kranten. Krantenknipsels of zo, hè? Stukjes. alle kranten. Super, jongen. Weg nou. Getsie, daddy net. Ja, dat doen ze denk ik direct, hè? Want je bent haast geen meisje en geen auto's en dan was het wel voor te smitten. Als je had er een prettige meisje met, dan doen ze het net. Zie. Ja, dan kom je die hier dan. Ach, 50. Plastic, als ik stuk krant. Al je krant. Hadden je flink met de kranten bezig geweest, jongens? Nou, we gaan weer verder. Goed in de bosjes. Het is aardig geen gitgijs, als juist het net zo goed. Ja, dat is echt een mooi. Oh, nou is het juist met zeezaken. Wat ik zie, dan krijg ik een mooi shit. Ja. Ja, rommel. Oh, jaren zeg wat. Poetje snoep. Leeg, denk? Ja. Verdikken. Helaas. Ja, smiet maar in de Als de vuilniszak. horen zie je het, dan hoe dik dat ik heb. Nee, dat is goed zo. Dat mag ik maar net. Al je troep, Hilda. Al je troep. Sta je zitten, kun je aardig direct bij je? Zitten. Ja. Nee. Ja, dat moet ik mij toch? Is toch gezellig? Zo hier al je smeerpoets. Oké, we gaan verder. Familie lijkt heel volle rotzooi, Ja. jongens. Oh, nou. Het lijkt echt wat in het wetter, dus maar wel even voorzichtig, hoor. Maar dit is echt een hele dikke bende hier. Ja. Oh, hier lijkt ook nog wat. Och, jongen. Dit is gewoon een hele snackpoeder vol. Asociaal. Nou, we kregen correct een tip van een fabrieksganger. Dat is bij de gemeente dus gratis prikkers krijgen en hesjes. En Echt een setje. Bennenhesjes, ja. Dus dat is wel leuk. Hebben we nou een extra hoor. Maar van een keer of van Jim. Kist dus bij de gemeente vregen en dan krijg je prikkers en hesjes. Jara en ik hem volgende keer wel even maar zwaar. Ja, zal ik de vuilniszak even pakken, jongens? Ja. Nou, verschrikkelijk. Goed bij de handschoen. Ik vind gewoon niet, ja, wie had maar even een handschoen. En dit is gewoon een tas vol pampers, zie je hem dat? Ja. Ik wil even dit jullie. Dit is gewoon een tas vol pampers. Ja, en al je babydoekjes. En daar lijkt nog meer. Jakkers. Jakken. Nou, dit is gewoon iemand die had zijn pampers en doekjes in de hel smeten. Snapst u dat nou zaken? Nee. Wat vies het, jongens. Maar vooral dit. Dit is weer echt heel prutten. Ja. Nou, dit is gewoon een hele vieze vondst, jongens. Bah. Laat je als naam mee, ja. Ja, dat kan hem net biscuit. Nee. Maar we hebben een hark hebben. Maar dan word ik helemaal een hark mee haar en prikkers. Ja. Goedje in de berms. Oh, yo. Action. Bah. Ja, en door. Laat een blikje Red Bull in de sleet. In de sleet? Ja, maar ik heb een bie. Verdikken. Oh. Ja. Ja, in de poeder. Daar de royale in. Hey, ezels! Oh, Hallo. hallo. Maar die yes doen ze maar wel. En wat voor gloed maakt die zaak? Dat is nice. Hallo. Wat ben je hem schattig. Ze ben een beetje bang voor u. Ja, daar lijkt een stukje iets. Ja. Een stukje Die iets. lijkt heel prettig. Diesel helpt even. En kijk hoe die hikken. Jara, Ach joh, jaren die kan in alle bochten, jongens. dat lijkt wel wat. Oh, dat was er aan. Ik kan helpen, hè?
Ja. We gaan weer verder. Ja, wat in de bosjes links. Links. Ja, ik zeg iets. Oh, pak maar schat. Ik zeg van me iets blauw. Oh, nou, shit eens even. Jaren vind ik nog van alle je troep. Waar krant, Jaren? Had hier mijn krant op paard, West? Ken je dat? Oh, komt een auto, jongens. Beetje aan de kant. Ik weet net dat hij hier de bocht om wil. Oh, die riet er achterop. Mooi. Oh, joh. Ah, super. Nou, in de poeder, jongens. Gaan we weer verder. Dit zijn plusjes van een hinne. Oh, dat hindert op zich net zo vol. Dat zijn natuurlijke dingen, hè? Diesel, kan je? Diesel. Diesel, kom. Diesel is een beetje doof, dus ik mag hier maar even zien dat ik hem erop. Ja. We gaan weer verder. Kom maar, Diesel. Goed zo. Ja, al je zooi. Ga je hem af van hoor? Ja. Oké. Sure, maar is verschil. Oh, is wel grappig trouwens. Smiet mijn vuilnis. Zo grappig. Ja. Het is toch al, ja? Dit ze doorraak. Ik ga mijn handen alleen nog al vol aan die. Klasse, jongens. Heel netjes. Voor meer dit van de gemeente. Oh, smiet mijn vuilniszak. Top. Bergen aan. Maar, waar droogt je nou net in? Nee, we maken ze rondje, hoor. Misschien vinden we nog wel mee. Ik vind dat wel aardig wat voelen. Je mag wel rennen, ja. Ja. Diesel moet even hier heen trouwens. Die zit daar. Diesel! Diesel. Wow, al een beste sec vol, ja, Adeline. Diesel, kom! Ik vooral voor die pampers. Ja, vieze bende. Doe je het dan. Kom. Yes, let's go. Zo direct troep op uw eigen street te lezen? Ik hoop het net. Het zou net zijn best hebben. Dus wat leer je me van? Wat maakt me nooit met vuilnis dwan? Nooit in de warm gooien. Nooit in de natuur gooien, hè? Hij gooit Dan altijd. troost het maar even in de boezen of in de tas en dan smiest het thuis in de container of in de prullenbak. Dit is papier, mini. Oh, yo. Oh, dat is wel heel mini. Dan smiet me in de poeder, joh. Ja, dat vind ik ook nog wat. Diesel, kom. Diesel. Diesel is zo doof aan kwartel, joh. Diesel. Kom eens. Diesel. Goed zo zaken. Met ballonnen vast. Een stukje ballon. Ja. Kom maar, Diesel. Die stukje ballon, ja. Kom maar in de auto. Kom hier. Wat was erin? Kom maar net omrijden. Kom maar, schat. Kom maar. Ja, go. Oh, plastic. Ja, dat je net in de natuur. Ah, je laat dat weer. Klasse, jongens. Goed dwaande. Je laat nog heel prettig, Jara. Zullen we nou wat vinden, jongens? We zijn haast thuis. Ik zeg links, zaken, zit rioks. Zien we nog wat, jongens? Ja, keutels weer. Skip. Keutels, nou ja, maar is die maar heel lekker pakken, hé. Lekker tussen de vingers erop. Heel lekker warm. Dat was. Wat is dat? Oh, plusjes of zo. Diesel zit ook even mij. Diesel is een goede hulp, jongen. De hulphond. Heb je troep in uw fortuin? Oh, er lijkt een hele vieze bal. Oh nee, grapje. Al je ballen hebben we in de tuin. Echt plastic, hè? Ja, dat is watersgoed, dat mij wel. Oh, ja, hier links lijkt nog wat. Ja. Neem het echt snel. Ja, joh, ik ga hele goeie eten. Diesel stapt echt even. Oh, maar zie. Nou, dit is een goede vondst. Diesel. Een autobahn iets achter. Ja, zo'n velg. Een wieldap. Ja, smiet maar in poeder. Een wieldap. Dan houdt de poeder ook haast vol, denk. Ja. Hoi. Nou, we zijn er. Dit wie het. Dit wie de route. Doen we ook een keer een orenroute. Ja? Ja, dan geven we zat. Ja, dan gaan we dan die kant om. Doen we elke keer een orenroute. Want, en ik maar we eigenlijk ook even die prik ding dan hebben. Oh, hier leidt ik nog wat zaken. Hier links. Nou, karton of zo. Nee, het is een papier van blom. Oeh, nou, ik denk dat die van Pakers in Blomkens komt, denk ik. Ja, shimmer en beheid. Ja, we zijn ontvallenziekjes, maar even zien. Maar zelf een wiel opvoeren. Waar heb je het al niet gevonden dan? We gaan hier iets rondje doen, ja. Ik zou ook even nog een keer. Hier in je buurt wonen? Ja. En ik kwam aanzitten. Wiel Nee, echt vet ranzig. Maar ik kwam aanzitten en die zei ik bij de gemeente gewoon prikkers vrij. Die krijgt dan. Dus voor een En keer. bennenhesjes. Ja, doen we dat voor een keer. Bennenprikkers. En wat kost er nog meer krijgen? Vuilniszakken? Ja, krijgt een hele set. Ja. Dus we zijn er doen we dat en doen we elke keer een oorrondje, hè? Ja. Ja, en dan even een paar oren handsponsjes.
Ja, wat lietsere. Ja. Wat goeds hast u trouwens wel een paar werks gewoon liet. Want ik geloof dat is een beetje te grap in. Ja, maar ik zei, mijn bleertoren vind ik net zo Nee, fris. dat is Dus Maar ik denk dat die oorlog Nou, dan wil je echt- dus wel een beetje te liet binnen. In een sleet, zo'n heel Hier, poeder maar al je pampers Ja. en al je... Oh, daar op een hoek. ja, Ja. dat kon net alles pakken. Babydoekjes. Vet ranzig. Echt heel vies, maar sorry. Laat Is zelfs het een daar nog wel dan? Ja, snap poeder je met wel. doekjes en pampers. Dit smieten we in ieder geval voort. Dit houden we maar weg. Maar wat een rotzooi vies dan, jong. Ik nooit dacht. Ja, voor die band is het wel mooi. Dan had ze eigenlijk echt wat te doen. Zo. Nou, hey, high five. Super. Super, jongen. Heel net. Doe ik high five? Volgens mij had er het fotoboek liggen. We hadden even een ijsje. Lekker, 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 lekker. Nom, nom, nom. Zullen we dus jongens? Oh, wat een schatjes. Dit kreeg iedereen in mijn huis. Dat weer een soort hangerke, hartjes. Dat zie je op Tierentank, elke Tiffany. 24 maart 2012. Maar dan ben je gewoon jaren. Dat is een tijdje. Die man wie in verwachting van dit. Wist het eigenlijk nog net. Precies toen in haar buik, die in de trouwerij. Dat is grappig. Nou, je neemt de kleren aan, het hier mooi met clipkop. Oom Jelke even de strikvraag. Oh, dikke klap, dat plakt uit. Trouwauto, wie pakken zien de auto die terug van hier. Dit weer de fotoshoot in het bos. Tja, twee mem. Dat is grappig, hè? Wat dat? Beide ben ik. Alleen het ben eigenlijk van mijn twee foto's. Gaan ze het in elkaar zetten. Want ik krijg dan binnen twee chats. Ah, hier kwamen een paar zaken bracht me hier bij oom Jelke. En hier een tekenje. Ring om, tekenje. Toen weer het echt. Lekker. Oh, dat ligt wel raket, ja. Oh jeetje, je bent alle groepsfoto's. Alle familie. Dat is mijn mam. Ja, en die heid die is de langste. Die steekt er een beetje bovenuit. Dit weer het feestje. Ga ik nog met tante Ilse een nummer van Adelson. Nou, je bent me heel blij dat het erop zit. Hè? Eindelijk clear. Toen we een dik feest. Dat weer hem. Wat vond je ervan? Mooi. Leuk, hè? Eindelijk het fotoboek clear. Ik zie hem gauw bestellen. En ik hoop dat ik hem van waar ze ga. Ik weet net dat dat reëel is, maar wist je het wel. Dus ik heb het in ieder geval. Dus, nou, het fotoboek is besteld. Ik geloof dat er uiterlijk de 24e verstuurd wordt. Nou ja, dan ben we officieel het niet trouwd. Gaan we misschien 1 of 2 dagen later in het oor. Ik ben zo blij dat het eindelijk geslagen is. Nou, het zie je niet, 2 pogingen. Ik zal nog even eten, meidje. We krijgen riappels met bloemkool en een lendenbiefstukje. Lekker, lekker. En van de band hak kipfilet. De jeugdbord nog even lekker. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. En naar je chitvlog. Hey hoi! Hey hoor!